Ien voor ien worden ze naar binnen roepen. De meesten die het Olympisch podium hellen in Sochi. Van Sven Kramer en Irene Wust is het net de eerste keer dat ze zoals mij meidje. Maar voor een soort sporters is zo'n Olympische huldiging in Den Haag nog volslijn nee. En dan stier ze er alle keren. 16 Olympische medailles op één podium. En dat imponeert, vindt ik minister-president Rutte. En reken maar dat er heel veel jonge sporters zijn die met een stijve nek naar jullie opkijken. En jullie willen volgen. Maar er zijn ook heel veel ouderen in Nederland en mensen van middelbare leeftijd die zeer geïnspireerd zijn door jullie prestaties. Wat we hebben gezien is dat doorzettingsvermogen uitbetaalt. Minister Edith Schippers had het nog het drokst. Zij rikt de koninklijke onderscheiding uit. Marit Leenstra wordt beneemd daar ridder in de waarde van Oranje Nassau en ik Jorrit Bergsma krijgt een lintje op spelde. Heel wel onverwacht, wie dat trouwens net. Nou ja, ik wist dat gouden medaillewinnaars die vaak krijgen, dus ja, liefst met jongen eigenlijk. De ontvangst die de Olympische medaillewinnaars ontnota kregen kwam gewoon wel wat als een verrassing. Ja, als je daar in het Olympisch dorp dan krijg je net heel veel mooi. Ja, je wil in het Holland huis. Maar hier binnen meesten zijn enthousiast en iedereen wil mooi op een foto en handtekeningen. En het is wel aardig en komt er nou op je oude. Dat is wel, ja, dat is heel raar in hier. Dat iedereen je heel bijzonder vindt. Van Sjenky Knecht hier Rutte een speciaal woordje. Nevens de minister-president had Sjenky ervoor zorgen dat shorttrack op de kaart zetten is. En dat kan Knecht wel waarderen. Ja, nee zeker. En daar ben ik erg trots op dat we dat dienen hebben als Jan. Is dat idee ook dat je met het shorttrack hier in Nederland wat meer namen doen hebt? Ja, nee, dat denk ik zeker. Hè. Even wat ik krijg, dat zei ik voor jou, Rielien, kwam ik tussen, dat was eigenlijk net naar huis, jongen. En nu kom je tussen en dan is er in al aandacht. Ja, dat is wel even wennen natuurlijk, maar ja, ik vind het hartstikke leuk, hè. En Sven Kramer, die baarde het alle keer wat del. We zijn zacht gedreven en gemotiveerd en we willen weer verder en naar de volgende prestatie. Dus ja, het is heel erg leuk, maar we zoeken altijd snel weer verder.